Nou, 2 uur koert dan eindelijk weer. En alle ingrediënten wienen goed aanwezig voor deze Pinksterman. Die alwe Frieske historische steden. Zo'n 150 enthousiaste vrijwilligers. Een route van 234 kilometer. En 15.000 fanatieke deelnemers. Min 3.000, want die dachten vanmorgen, wij beginnen hier maar net in je zoen. Want er is nog een ingrediënt. Rijn. Een heel soort rijn. Succes hè! Goeien en welkom bij dit programma Oer de Fietsalsterdentocht. De hele dag had Omroep Friesland, TRMI, RTV, NOF de fietsers volgen onder zwiere omstandigheden. Als eerste gingen de fietsers het noorden in. Via Haans, naar Frenscher, naar Dokkum, naar Leeuwert. De start die wie zelfs vanmorgen al om 4 uur in Bolsward. En ik dat begon in Rijn. We hoopten dat het mooi was, maar goed, we gingen wel fietsen en we komen er wel. Ik denk dat het wel goed komt. De laatste kilometer zullen op karakter, wat een gok ik, maar het komt vast goed. Dit wordt mijn 54ste keer. En ik fiets met 2 zonen. De ene heeft 28 keer en de andere 27 keer. Normaal keer 110. Dat is voor ons wel een hele speciaal voor de 110e 11-stedentocht. 2, 1. Ja, ik ben heel benieuwd. Ik heb wel wat ritjes gemaakt in de voorbereiding, maar zo'n rit als Joet nog nooit, dus we zullen zien. Als sporter ben ik natuurlijk heel explosief bezig geweest, maar nooit in het duur. Dus ik denk dat mijn lichaam net weet wat je zo'n meisje doet. Dus lekker de dikke kleren aan, Rijnjas eromheen. En ja, het is misschien een beetje glibberig, maar we beginnen. Hey, Wacht je dat trot waren dat mensen naar afzezen? ja, zeker. Ja, nee, ik denk toch dat bepaalde mensen net geen fietsen. Dus dat zal zeker wel 1000 schelen. Want hoe liep het met het waarbericht van Joet? Ja, heel wisselend. Het verhoort ik zo snel. Ik heb vannacht 3 verschillende waarberichten gevolgd. Het weer alle 3 verschillen. Dus het wordt een weer te dooi. En hopelijk valt het mooi met wien. En hopelijk geen tonger. Dat is het belangrijkste voor u. Geen regenjas? Nee, Spijt van? ja best wel ja. Ik had het gisteren nog over gehad, maar toch niet gedaan. Wel moeten doen. In werd het dicht te klein aan, maar het wetter gaat op zich net verder als het vel en het is maar 1 dag. Dus ja, morgen doen we rustig gewoon. En het waait net de hut, dus dat valt wel wat aan. Hier willen al je fietsen maken en de rij is lang, kan ik die vertellen. Jort, wat is er eigenlijk al je loos hier? Ja, goedemorgen. Het is hier een soort lekker band. Ja, een soort lekker band, zei je al. Waar komt dat door? Ja, tot weer te waar. Dan blowen de steentjes plakken in de baan. En dan, dan prikken ze door de baan heen en dan heb je al een lekker baan. Ik ben nou vlak voor Bedaard. En nou, het gaat wel mooi. Het gaat een mooi gangje. We krijgen een mooi fietsgroepje mooi. En nou, dus ik ben nou richting Lauwert aan het gaan. Nou, en als je ze zeggen, steer mooi met het team. Ik ben al een beetje weerdraaiend, maar het droeg het nou een beetje op. Dus dat is een stuk beter. Een windje, maar wel een beetje beulig in, maar het komt al heel goed.
De vraag is, als er al mensen binnen die denken van, we stoppen ermee. Nou, het gaat eigenlijk nog best goed. Het is, zo zie je er ook uit. Vrolijke bedoeling en leuke muziekjes. Ik denk dat het stoppen zit er niet in vandaag. Onze weerman zei net, mooi Huddewien en Rijn bis bekken aan de eind. Wat maak je daarvan? Geen flauw idee. Met harde wind en regen valt het heel erg tegen. Dan doe ik het even op rijm nu. Hè? Ik zie niks meer met mijn linkeroog door de modder, maar dat trekt ook wel weer bij. Maar ik had helemaal mooi dit shirtje gekocht voor vandaag. Maar die zit verstopt onder een regenjasje. Ja, maar die is wel nodig, hè? Ja, dat is waar. Die heb ik gelukkig geleend van een van de jongens, want die had ik niet meegenomen. Oh, wat lief. Ja, lief hè? Ja. Dus ja, samen kom je er. Ja. Maar vind je het zwaar? Tot nu toe maar. We hebben pas 28,5 kilometer gehad. Tot nu toe gaat het goed. Wat voor dag is dit? Dit is de dag van het hier, voor u. Wat zijn de omstandigheden? Nou, omstandigheden die wel eens beter kennen. Heb je al een parasol voortwaait? Ja, we hebben een parasol, die is uit de stander waait, die is nog rond. Nou ja, het is bij bloot. En het knapt nou een beetje op, dus de mensen worden wat fleuriger. Het werd wat droeger, hè? Want Geert van Thun, die je krijgt wat verderop zit, die zei al, ik kom meestal in die jek, ja, die zei ze bekijken. Ja, ik ga niet naar de Wijnbest, dat we in de Pielken of van de dik rijden, dan heb ik een verkeersregelaar bracht met een vlagje. Maar ja, al die stikken fietsen onderwijs. Mensen met een boom plakken onder de viaduct in of jou. Komt dat terug het Warik? Ja, als de bon weer binnen en plakken de steentjes zien. Oké. Dus dan heb je lekker bon. En ja, iedereen had ik net 100% materiaal natuurlijk. Nee. Heb je al een soort jet van mensen niet aanjekje? Nee, we kregen hier naar de HBO-bacht, die is te schoten als een bladje aan de been, die weer 1 en 1 kaart. Oh, die heb ik zo, maar een oranje jaske, die trillen helemaal. Nee, dit weer nog een oor, een hele jonge jongen, maar nou, vierste mijn klein hoor. Mijn klein, oké. En dan rek je om de kwollen. Ja, je weet net, we waren maar hier geweest binnen. Nee, dat is... Nee. Simone, goedemorgen. Goedemorgen, Diana. Hoe is het, Vanke? Nou, het giet, zeg maar. Maar we hebben ook eens mooiere omstandigheden gehad. En ik moet zeggen dat het, ik denk dat het voor een heel goed feest een behoorlijke prachtige tocht wordt. Onder voor mij. Zo, als het dus even regent, oké. Maar in de Rijn starten, Huddewien, nou ja, we hier voor de Wien bij Hoogta. Dat heb ik net zo vaak maken met dit raad is maar die mensen op gewone fietsen die in deze dien op stoempen, man. Dat vind ik wel zo'n groot respect. Ja, dat kan ik me indenken. Dat is echt een prestatie, Nou ja, voor iedereen vind ik het een prestatie. Even voor die informatie, er binnen dik 3000 mensen die van de morgen net opstap binnen. Dus je bent hier van de bikkels die het wol opstap binnen. Veel lekker banden dit jaar. Oh, in het begin. Ja, in het begin. Komt door het weer, hè? Ja, uiteraard. Ja. Maar ik doe deze er even op. Ik wissel even. Dus, en ook even nieuwe kleding? Ja. Droog? Ja, eigenlijk wel. Ik wou eigenlijk een korte broek aandoen. Huh? Zo? Ja, maar ja. Nou, dan komt het goed als al de korte broek. Maar de korte broek al aangaat. Wat zegt de buienrader? Nou, volgens mij, ja, volgens mij blijft het een beetje nat en harde wind. Ach, jammer. Nou ja, goed. Maar u heeft hem vaker gefietst. Wat voor editie is dit? Dat weet ik eigenlijk niet. Ik heb hem zo vaak gefietst. Nee, vorig jaar de 41ste keer. Ja. Maar onder wat voor omstandigheden? Vindt u hem zwaar? Nee, ik heb veel getraind, hè. Ja, dus het is niet zwaar. Je moet gewoon trappen. Doorgaan. Ja, doorgaan. Ik ben een echte doorzetter, hoor. Hey. Je maakt wat mee op zo'n dag, hè. Gaandeweg wordt het lint van Alstede-fietsers langer en langer. Er binnen fanatiekelingen die het haar al om geld wat zingen in Bolsward melden. En er ben ik wons die het omkeren en zeggen, wij doen dit joh het net. Oren komen pas om 11:04 in Bolsward. Hoe dan ik.
Dan moet het tweede pad van de tocht nog beginnen, de Zuidwesthoeken in. Van Snits naar Driels, naar Sleert en de bosken van Oudemarm. Hoe is het met de been? Ja, heel goed. Ja, veel lekker. Mooie wien. Mooi tochtje. Ja, want je hebt nou een heel stuk in de wien in. Hoe gang dat? Ja, best je. Als het maar genoeg traint, dan is het, dan is het goed te doen. Ja. En hij heeft me zo getraind? Ja, ik wel. Nou, in ieder geval droog. Ja, droog. Dat scheelt. Ja, dat is ik wel lekker. Hoe gaat het met hij? Ja, hartstikke best. Ja, heur wie een bult draaien, maar een bult willen. Wat is nou het mooiste pad van Nota? Het mooiste pad? Oudemarm. Dit is mijn thuisdorp, hè. Dus veel dat thuis komt. En het Sintjes kind je nou een beetje? Ja, het scheelt het alles. Dus ik had de broek wel weer aan. Dus, want wij hebben met ik dreig gewoon onderwijs. Nee, valt daar. Nee, doe best net om te hellen. Het is een mooie dag. Dus nee, ja, heur win en een bult draaien, maar dankzij Peter Bakker, die sleept dus het doorheen, joh. Dus ja, nou, ik ben op televisie, dit is mijn moment. Ja, pak dat moment, hè. Pak het moment als ik bij de finish zet hem op. Hoi, hè. Hoi. Hoe gaat het met de tocht? 2 rijtjes al vol. Sorry. Dat gaat wel lekker. En we zijn nu in Oudemierdum. We hebben nog 47 kilometer te gaan. En joh, volgens mij liggen we keurig op schema. Ja. Knap dat je hem nog zo droeg houden. Ja, goed hè? Ja. Want, hoe gaat het tot nu toe? Nou, best wel goed eigenlijk. Je hebt net een heel zwaar stuk gehad. Ja, maar je moet je erop instellen. Ja, en je aanpassen en dan gaat het echt goed. En nou de CD-kop, hoe zie je daar naar uit? Nou, dat wordt een beetje heel ver wien volgens mij, dus dat gaat wel leuk. Ja. Nou, je bent er maar goed erop. Ik heb sowieso respect voor je. Het is echt ongelooflijk knap wat je hier al je presteren. Ja, succes nog even. Nee, zeker weten. Nog duizenden oren mooie. Zet hem op. Want het is echt heel knap. Misschien eens wat vaker verstroepen je het en warme, droege kleren oen. Even net op het zadel. Of koffie met appelgebak, dat kan in Oudemarm. Maar dan is het nog 44 kilometer te gaan. Op naar Staren, Hielpen en Warkum. Ik ga jij dat nou alleen nog maar weer mooi is. Klopt het. Dus we gaan ervoor. Heeft het zien opzoeken, die dik tussen Oudemarm en Jere Staren? Van nou Lauwert naar Sleer, dat weer een heel dreig stuk. Maar en hoe scoort diezelfde nou doorheen? Ja, de meesten die eromheen, die motiveren, de energie. Nee, het is helemaal een lidstukje, dus... Die zeedijk, hoe was dat? Die zeedijk die was verschrikkelijk. Maar vanmorgen heb ik al 4 uur in de regen gereden. En ik was in Dokkum. En toen hadden we alleen nog maar regen gehad. En toen dacht ik van ik bel mijn vrouw op en stik maar met de hele bende. Ik kap ermee. Maar ja, dan moet ik dat de rest van mijn leven aandoen op de verjaardag. En ik denk van nee, dat moet ook maar niet. Nou, en toen hield de regen ook op. Dus dat was gelukkig. Tot net hier op de dijk, nou dat was gewoon stormwind tegen. En ook de weerberichten. Ik heb er gisteren meerdere keren de weerberichten gevolgd. Maar dit is nooit voorspeld, die harde wind. En dan hebben ze over een plaatselijke bui. Nou, ik heb 4,5 uur in de regen gereden. Dus... En nog steeds. En nog steeds. Nou, ik doe de groet naar mijn vrouw en naar alle bekenden van C-Max in Leeuwarden. En ik ga er weer verder, want ik ben koud. Wordt u koud. Veel succes. Bedankt. Doei. Uit Drenthe dus. Ja, de eerste het al. Het is een drama daar op die dik. En we zien het echt wel aan de gezichten van de mensen hier. Ze komen bekken aan. 10 kilometer, misschien nog wel meer, oer die zeediek heen. De koppen staan op de IJssel, maar het is echt net best. Hij hier echt naar Tabwerken staren? Ja, hij echt naar Tabwerken, ja. Ik jij het al je stem, je bent wel een beetje achter de poest, of niet? Ja, dat weer even zuur, ja.
Ja, hoe wie die zei die omschreeuwen dus? Nou ja, gewoon zo hier. Ja. Kon je wat een groepje vinden? Wel in de Nou ja, het is een beetje ieder voor zich en God voor ons allen, hè. Ja, het is een beetje of je vecht voor een plakje, maar... Och. Nee, Waar doet het nou het meeste? Waar doet het nou het meeste zeer? Nou, wat net, hè? Overal. Overal. Lukt het een beetje? Nou, moeilijk. Moet ik even helpen? Oh, dit bedoel je? Ja, gaat wel. De banaan. Even kijken hoor. Waar een boos. Kijk, zo, daar gaan we. Waar komt hij vandaan? Heerlen. Heerlen. Limburg. Limburg inderdaad. U bent de zoveelste Limburger al. Wat doen jullie hier allemaal? Ja, voor de 10e keer, hè. Proberen. Maar ik wou de eerste ronde uitstappen, maar mevrouw zegt je moet doorgaan. Want anders moet je volgend jaar weer. Voor de 10e keer. En bent u blij dat u doorgegaan bent? Ja, achteraf wel, ja. Maar ja, het is bar en boos vandaag, echt. Regen en nog eens regen. En hoe is de sfeer dan onderweg als jullie in die groepen zitten? Wordt er wel wat gepraat? Ja, weinig. Vanzelf. Ja. En dan gaat het, neem ik aan, over het weer. Ja, meestal wel. We zijn er bijna, maar nog niet helemaal. Nee, inderdaad. Nog een kilometertje of 30. Waar ik nu op zit, 205. Ah, bijna. 205. Moet er nog 40 ongeveer, hè? En het is wind mee. Zeggen ze, ja. Bij deze, het is wind mee. Zo naar Bolsward, hopen we. Inderdaad. Veel succes Ja, en dankjewel. goede terugreis ook weer naar Heerlen. Ja, dank je. Wij staan hier inderdaad vlakbij de EHBO en er komt toch wel best wat mensen binnen. Ja? Hoe het algemeen hebben we er net zo volle uur. Maar er komt wel aardig wat binnen en ik sta nou even mooi deze mensen, deze toppers van de EHBO. Want kun je mij even vertellen, wat komt hier vooral binnen? Er komt vooral mensen binnen met onderkoelingsverschijnselen, vallen, een schouder waarschijnlijk steken. Dus, en dan probeer wij de mensen toch een beetje op te warmen. Zodat ze weer verder fietsen kunnen naar de volgende post. Of dove vingers, dat het niet wil. Rem, dat niet wil. En hoeveel mensen gaat het dan ongeveer om die hier binnenkomen met onderkwollingsklachten? Vooral wat ik het zien, hebben we hier al hand. Maar de grootste groep komt van mij nou naar binnen hier. Het is hier druk in Oudemarm. Ja, het is hier op het stuit heel druk inderdaad. Het ben ik al hier nog racefietsen, dus we verwachten nog een hele groep mensen die maar de gewone fiets komen. Maar ik vol partijen hier, hè? Ja, je voel ik een man die hier voor de 44ste keer rieden. Die weer dan voor de 46ste keer. Hier graag de 50ste had hij wel, maar hij zei het de laatste keer. Ik stop ermee. Het waarschijnlijk zijn schouders steken. Is ophellen terug het rode kruis. En hoe kon dat hij voelt? Hij kon het uitstappen. Hij zou uitstappen en het lukte niet. En toen voelde erom. Ja, dus maar de voeten in die klein ding zitten bleef. Ja, onder de fiets. En, dus die hebben hier opgevangen en die is later ophellen. En je zei Nick al koude vingers, dan is het dreig om te remmen. Gebeurde er dan ook gauw ongelukken, liep het mij? Ja, dan hebben ze geen gevoel in de hand, dus dan kan je ze niet remmen. Dat vernemen ze niet dat ze wel of niet remmen. Dus dat, dan krijg je dat. En dan warmt ze de vingers weer in op en dan gaan ze weer naar de volgende EHBO-post. Waarschijnlijk. En daar weer even op warmen, want is het opmerkelijk binnen meer mensen die binnenkomen als horen? Ja, vooral nog maar onderkoelingen, omdat mensen gewoon hartstikke wierd binnen. Dus, maar ja, plastic putten, alles werkt. Onderrugjaken, dus we vinden van alles uit. Hallo, mag ik dit wat vragen? Nou bist hier bij Oudemarm nou. Hoe gaat het? Is het zwier? Ik ben aardig fris nog, maar de regen maakt een stuk minder. Ja. Is het te koud gewoon onderwijs? Bij mij valt het wel mee. Ik heb gelukkig dikke kleren aan en een regenjekje. Dus dat houdt wel aardig wat regen tegen. Maar het is wel met stempelen en lopen, dat maakt het een stuk kouder. Ja. Eigenlijk was het gewoon trof fietsen. Nou, het liefst wel, ja. De fietsers die worden hier al wat vermoeider. Lagen ze nog wat meer. Er is lichte hoop dat het jong misschien nog droeg wordt. Ik zeg even dat ik het rayon haat storen kan. Ja, goeie. Hoi. Ik wie op ziek nooit rayon haat. Nou Bleeksem, ja, dat ben ik. Ja.
Want wie benijd, hoe gaat het? Nou, met ons gaat het hartstikke goed. En de fietsers ik. Alleen nog, ik vrees me wel heel erg uit hoe de meeste shirt is nou een beetje nog heel op de midden. Het wordt straks wat donkerder. Het wordt wel heel koud en de shirts van de fietsers, er zit weinig sprake in. Maar goed, de motivatie is nog wat heeg. Maar ben je moeten lezen om te zeggen, wat jij erop haren? Nee, dat is net aan ons. Dat is ons bestuur. Dat is net aan ons. Maar kun je daarin adviseren? Want je shirt is vol. Ja, ik ben zelf ook een sporter en als die één keer in werken best, dan word ik finishen. Ja, dat proef ik om de fiets. Ja, dat is hem. En het is ons bestuur om daar een goede keuze in te maken. Tot nu toe gaat het hier heel mooi. Nou, we moeten toch maar even nog wat je er terug in praten. Ja, dat denk ik wel. Dus, maar we doen ons best. Dus, en de Grutte is een liedbietje om de kopjes die we nou shirten. Dat wel, hè? Ja. Dus, gaat het? Dit ligt het rondje. Ja? Extra bierzenwijn om de mensen die het onderkwollen rekken van de route af te helpen. Mensen die uit eigen beweging zeggen, ik hou er maar op, het is kleesa. En een heel soort lekker ban. En dat al je terug het waar, want de Rijn en Hudde Wien, de kwam deze dag geen een oen. En dus zal de editie van 2022 de boeken ingaan als een hele zwier. Maar ja, als je dan in Warkum binnen en het is je gezellig, ach, dan is het nog maar 12 kilometer naar de finish in Bolsward. Ik ben. Jo, ben er blij dat je er bent. Ja, verstaan je Fries? Nee. Dan gaan we door in het Nederlands. Waar komt u vandaan? Harmelen. Bij Utrecht. Ja. En voor de hoeveelste keer was dit? Derde keer. En? Zwaar? Ja. Ja, stomme vraag, hè? Ik heb al een paar keer gedacht van ik ga naar huis. Ja? Waar ben ik mee bezig? Ja. En toch niet gedaan? Nee, dat niet, nee. Wat is het dan? Waardoor wil je toch door? Ik had ook een vriend uitgenodigd. En dan gaan we het samen doen, dan maak ik het af. Traditie, sportiviteit, enthousiasme, gastvrijheid en een heel soort terugzettingsvermogen. Het kwam al even voorbij in deze editie van de Fiets Alsterdentocht, de editie van 2022. De kan nog rond middernacht finished worden in Bolsward en je kan het laatste nieuws volgen op omroepfriesland.nl of op de Omroep-app. Voor nou, bedankt voor het zien, lekker opdroegie en heel graag oend takomier. Hoi!